Hoi mijn lieve vrienden, dit is de eerste stel populaire wetenschappelijke video's wat door één persoon in 33 talen geschept is. Ik maak al mijn video's door slechts machinevertalers te gebruiken zonder enige hulp van andere mensen. In de toekomst zal ik jou vertellen van mijn methode om talen aan te leren, maar nu zal ik over een fascinerende antieke raadsel praten. Waar komt die bomen vandaan? Mensen hebben duizenden jaren geleden hier die eenvoudige vraag begin vragen, maar de antwoord op hier die antieke raadsel is zelfs vandaag nog verbazend. De eerste voor de hand liggende antwoord lijkt bij eenvoudig. Bomen groeien van zaden. Als jij een eik wil groeien, neem jij een eikel, zet dit in de grond en jij krijgt een boom. Maar dit is niet genoeg niet. Een reusachtige eikenboom, wat meer dan 10 ton kan wegen, groeit uit een piepklein akkertje, wat een paar gram weegt. Dus, waar komt al die massa vandaan? De tweede antwoord is ook eenvoudig, waarschijnlijk uit de grond. Een boom kan niet ronddwalen om kost te zoeken, maar kan net zijn massa van de grond ondergronds krijgen, recht? In werkelijkheid, nee. Water komt natuurlijk meestal van de grond af, door de wortels. Maar wat van de structuur van de boom zelf? Wat van de meeste van de droge massa van zijn hout? Zelfs duizenden jaren geleden het ook Grieken en Romeinen verstaan dat als een groeiende boom bloot de grond om zijn wortels opwaarts trekt, dan zal daar uiteindelijk een groot put onder daar die boom verschijnen. Als jij onder een boom staat, kijk naar die massieve structuur boven jouw kop en stel je voor dat al hier die massa van de grond onder jouw voeten gekomen heeft. Dit moet een put van een paar kubieke meter verlaten. En toch blijft de aarde plat, terwijl van die eikel wat jij in de grond gezet hebt, blijft een boom net groeien en groeien. Dit lijkt alsof de massa van de groeiende eik uit nergens verschijnt. Komt dit eenvoudig uit de lucht? En ja, dit is precies die wonderlijke antwoord op die verborgenheid. Bomen krijgen die hoofdcomponent van hun structuur uit de lucht. Zo, hoe gebeurt dit? Door middel van een proces genaamd fotosynthese. De lichamen van alle levende wezens op ons planeet bestaan uit landmoleculen, proteïnen, koolhydraten, nucleïnzuren, vetten en andere types. Alle is allemaal net landkettings van koolstofatomen met aangehechte of ingevoegde atomen van zuurstof, stikstof, waterstof, fosfor en andere elementen. Maar waar kan jij die koolstof krijgen om dit te maken? Uit onze atmosfeer, uit koolzuurgas, koolstofdioxidmoleculen. Planten, algen en cyanobacteriën nemen koolzuurgasmoleculen uit de lucht, breken zuurstof af, keren dit terug naar de atmosfeer, zodat ons dit kan ademhalen en gebruiken koolstofatomen om landmoleculen te maken. Bijvoorbeeld glucose, wat gebruikt wordt om cellulose te maken, die belangrijkste moleculen van hout. Is dit niet wonderlijk niet? Water is een vloeistof, koolstofdioxide is een gas, alle is zwak en doorzichtig. Maar wanneer alle gecombineerd wordt in een complexe structuur, kan alle krachtige bomen worden. En water, wat die bomen uit de grond krijgen, komt ook uit de lucht als waterdamp, wat condenseert en zoals regen op de aarde valt. En stikstof, wat nodig is om proteïnmoleculen te maken, wordt ook uit de lucht genomen door bacteriën wat nabij de wortels van die bomen wonen, in een proces wat stikstofbinding genoemd wordt. Zoals die boom groeit, verandert de lucht dit in de boom. Wanneer die boom verbrandt of vervalt, komt de meeste massa terug naar de lucht. En dit geldt ook voor alle planten. En ons, mensen en dieren, eet planten en bouwen ons eigen lichaam daaruit. Dus wordt de structuur van ons eigen lichaam ook uiteindelijk uit de lucht gebouwd. Kijk naar die blauwe lucht en witte wolken op een zonnige dag en verbeel jou dat dit is waaruit jouw lichaam meestal gemaakt is. Jouw structurele moleculen worden geschept uit de blauwe lucht. Die water komt van de wolken en de zonlicht verschaft die energie. Aan de andere kant, wanneer ons in een open begraafplaats staan, waarbij bomen groeien, kan ons denken dat de lichamen van die dooies onder de grond is. Maar ons is verkeerd. Calciumfosfaat, die anorganische materiaal wat ons benen hard en sterk maakt, blijft rechtig daar, maar andere complexe structuren, van weefsels tot moleculen, vallen uit elkaar en wordt geabsorbeerd door de planten wat ons rondom ons zien. De lijken van de overledenen in een begraafplaats is niet in de grond onder ons voeten niet. Nee, liggen takken en blaren
in de lucht boven ons koppen wordt. In een bekende roman door Stanislav Lem is daar een planeet genaamd Solaris, wat bewoond wordt door een intelligente zee. Wetenschappelijkers wat op een ruimtestatie wonen en die planeet bestuderen, krijgen vreemde bezoekers wat zoals bekende mensen van de aarde lijken. De oceaan op Solaris kan daar die bezoekers genereren op grond van die inlichting wat hij verzamelt uit de breinen van die mensen. Dat is natuurlijk wetenschapsfictie, maar daar is een ware planeet, wat door een oceaan bedekt is, wat complexe structuren genereren kan en weer oplossen kan. En daar die planeet is de aarde. De oceaan is de atmosfeer, de inlichting is ons DNA en de structuren is ons allemaal, de levende wezens op aarde. De koolstof op ons planeet circuleert tussen twee staten. Eenvoudige moleculen koolstofdioxide, opgelost in de atmosfeer, en complexe organische moleculen in ons lichamen. En hier die proces gaan voortdurend aan. Zelfs nou, als ik met jou praat, asem ik de koolstofdioxide uit, wat door oxidatie van koolstofketens geschept wordt, wat ik van koos gekregen heb en wat sommige planten gemaakt hebben maanden of jaren geleden. Sommige van die koolstofatomen wat ik uitasem, was eigenlijk delen van mijn eigen lichaam. Structurele proteïnen breken verschillende op en wordt als brandstof door mijn cellen gebruikt, wat koolstofdioxide schept. Met elke woord en elke asem voltooi ik de cyclus waarover ik in hier die video praat. En ik geef een deel van mij terug naar de atmosfeer. De prediker heeft gezegd dat ons lichaam van stof geschept is en naar die stof zou terugkeren. En ons kan zeggen dat ons lichaam uit de lucht komt en in de lucht terugkomt, met elke asem wat ons neemt.